Op het Jeddere sportcomplex in de wijk Noorderhoek in Snits komt een AZC met plak voor 600 vluchtelingen. Dat willen de gemeente Zuidwest-Friesland en het COA. Juster hebben buurtbewoners een brief gekregen van de gemeente over de plan. Daarin staat dat er onder oren door de oorlog in Syrië zo'n soort vluchtelingen uit de regio komen, dat die een keer opvangen worden moeten. Buurtbewoners binnen verrast. Wat was jouw eerste reactie? Nou, wel even schrik van de hoeveelheid mensen. Ik snap echt wel dat die mensen ergens heen moeten. Dat vind ik ook oké. Maar ik denk voor hier in de wijk dat 600 zelf wel wat heel veel is. Was jullie er chin op? Nee, dat niet. Nee, het wordt natuurlijk wel spannend in die zin van, goh, wat gaat het met de buurt doen? Maar nee, het gaat mij alleen om het aantal. Dat vind ik wel heel erg veel. Die mensen die moeten een programma of een plak hebben. Dus ja, maar 600, dat is een hele hoop. Het is nogal wat, hè? 500, 600 mensen in zoiets omtrek. Wat vind jij ervan? Ja, ik vind het best wel moeilijk. Maar ja, ik snap het aan de andere kant. Er moet wel wat gebeuren. De vluchtelingen worden eerst voor 4 jaar in tijdelijke wenten onderbracht. En die periode kan bij nog eens 4 jaar verlengd worden. Er had Jedder een Lietser AZC West in de wijk. En op zich hebben daar ik nooit last van hand. Dus wat moet je er nou van vinden? Die mensen moeten toch ergens heen en ze komen net op een Snitse maar. Waar ze aankomen, dat is in Italië en het is triest genoeg. Wat je er ook over zeggen willen en wat je er ook van vinden. Het is altijd zo, net in mijn backyard. Maar waar moeten ze dan heen? Maandag te juni is er een informatiebijeenkomst voor bewoners. Daarna wordt er een bestuursovereenkomst opgesteld waarin de gemeente en het COA de afspraken vastlezen.